Het is manje 1 september. Dit is de Sportcast. Mijn on tafel Cambuur-trainer Henk de Jong. Henk, is Cambuur nou echt kampioenskandidaat? Nee. Rolf? Ja. Willem? Ja. Nee. Andor? Nee? Nee. Nee, tuurlijk net. Tuurlijk net Nee, zelfs. tuurlijk net. Jongens, we hebben weer een heel soort te bepraten in een nagelnije, grootvolle oorlevering van de Sportcast. Heerenveen wacht het nog altijd op haar eerste oefening. De wedstrijd in de Go Ahead Eagles eindigen 4 in de blessuretijd in 2-2. En Cambuur wint voor de derde keer op Riegen. Nou ben de Ljouwet dus met 3 in te sterk voor VVV uit Venlo. Mijn naam is Arjen de Boer en dit is de Sportcast van Omroep Friesland. Breum neemt die vrije trap, richting de penaltystip. Punt intrappen terug Meulensteen. Daar is de 1-0. 15 minuten op de klok en daar is de 1-0 voor Sportclub Cambuur. Oscar Gestrand. Dus Grint Ischemperra in de 16 meter wint. En stiet er Tony Rulke helemaal vrij. Heel meer nodig. Die doet het terug en die valt niet, denk ik. Ja, wat een gelukje. Is het goed spul? Zorg ik assistentie kiest nog eromheen ging? Nee, dat zorg ik net. En dus is de goal van Nicolai Hopland. Punt 16 meter gebied. Is het nou Rivera? Laat hem naar de linkerkant naar Sagaritis bij de tweede peel. Dan maakt hij 3 keer Tretska. Ismaël Baouf. Dan stiet er in minuut 55. Cambuur VVV 3-0 op het scorebord. Stekbaltjes, Moises. Daar komt hij. Daar komt hij. Nee, de redding. Op een latte. En dan los nog. Ja, dan gaat hij toch nog. Dan gaat hij toch nog. Dan gaat hij toch nog. De 2-2. En het doelpunt is van Finn Stokkers van Go Ahead Eagles. Er is dan het fluitsignaal. Cambuur VVV Venlo 3-1. Hier aan tafel Andor Faber, Willem Vermeldvoort, Roelof de Vries en het kijkcijferkanon Henk de Jong. Welkom Henk. Begint al wat saai, jongen. Ik kan die vliegen die ik nog zie. Bij de supermarkt. Hier is al die gevulde koeken en mergpijpjes. Oh, ja. Hier is alles bij. Want we moesten alle supporters even tracteren. Oh, die ben elke dag bij de trainingen. En die meesten die... we praten iedere dag over voetbal, positief, negatief. Ze leidt me uit, ze plegen me. Maar ik hulp pro de liefde gewoon. En door wie de Gigi in het Gigi ben, dat vind ik mooi. Even maar ja, het eerste wat ik dan van zaken had, ja, vroeger hadden we oranje koek. Ja. We hadden al die bij die maat. Ja, maar die binnen mee bakken. Oh, oké. Nee. Dus, Geen reclame meer. Ja, maar kleren, dat is ik humor, hè. Dat is ik louter humor. Hij zou ik nog wat krijgen van de spelers? Of 6 punten, dat wie er nog. Nee, de Liefde. puntjes, liefde, kroep me aan, liefdeskap. Dat is meer dan genoeg. Ja, want je voetballen in het mooiste stadion van de KKD. De beste middenvelder, de beste speler van de KKD eigenlijk, hè, vorig jaar met Mark Diemers. Maar hoe is het nou eigenlijk met jou persoonlijk? Want daar hebben we het eigenlijk nooit meer over. Ja, het gaat echt goed. Hè. Diana gaat gelukkig de goede kant op. Dat is volle belangrijker. Krijgt goede hulp uit het ziekenhuis. Hè. Maar ja, als je kanker hebt, dan krijg je al je klachten na de tijd, hè, van de behandelingen. Ja, dat hakt er wel in. En dat is best lastig. Voor Diana zelf helemaal. En, Had het überhaupt restig geweest tussen Dien ziek wezen en dat Diana, die vrouw, ziek waard? Of ging dat eigenlijk vrij vlot in elkaar hoe? Ja, toen zie ik zelf. Ik ben eigenlijk te betiet begonnen. 4 maanden na een zware hersenoperatie. Ja, toen stond ik er weer voor, de bellaat me. Hè. En ik kies zelf klein, ik wil wel ergens oors in. Ik achteraf misschien nooit waarmaken. Maar ik toen had het zei, toen moest voor, toen moest ik. En dat we eigenlijk te betiet. En als het we te krijgen, kan je mijn groepkoers. Had ik nou vergelijkje hoe scherp ik nou ben en niet alleen. Is net normaal het verschil, is immens. Ja, maar dat mat ik, want we zitten nou weer voor de Sportcast natuurlijk. Dan was het nou scherp wezen. Ik doe ik altijd mijn best. Hoe is nooit erin zitten. Ik doe ziek weer, dan kan ik bij wie spreken, ik doe ik mijn best. Maar dat ben wat ding die ben ingrijpend. Maar de baan die we hebben, die baan is best wel veelomvattend. Ik denk dat ik nou wekenlang, wij al bij de club, elke dag bezig ben. Of een dag je die jongens vrij bent, en dan zitten wij wel met mijn spelers. Of je bent op paard. Of het gaat elke dag terug. En nou, als dan zulke vervelende dingen, een hartaanval, of ik hier dan een hersenoperatie, of Diana had nog dit. Ja, dat haakt er wel in natuurlijk. Alleen daar zeuren we net over, want we zijn altijd positief. Maar is best wel een serie, hè? Nee, dit is in het zeur, maar dit wordt, Nee. wist het zelf ik. Hè, maar hij had nou Ja. had wat aan. Ja. Hè, en toen was er open geweest, dus je had maar. Ja, dat ligt de broer toch Ja, gewoon. het ligt de broer te gaan. Nou ja, dat hakt er wel in. Zo. Het ben rare ding. Tuurlijk. Is dat wel combineren? Want ik merk dat dan, je neemt je wel mooi in je hollen. Maar als je trainer bent van een Patel voetbalclub, dat is net samen een baan. Daar ben je 24/7 Ja. bezig. Maar als die thuissituatie, hoe combineer je dat dan? Ja, jongen, ik denk dat wij dat kennen. Hè. En Diana had het zelf ook. Er zijn de meesten die
dan geven we in een taal je kent een protomeester en dan komt hij in het overlijden en geven we altijd samen heen. En ja, maar dan zeg je, oh je maar ik wat hoor. Dan denken wij, waar ik wat hoor. Dat weten wij al, bij wie spreken niet. Dus doe dat ik bij die zelf voort. Ja. Dat kennen wij, dat ken ik. En dat gaat ik op een goede manier. Ja, dat gaat op een goede manier. En ik weet precies wanneer, nou dat lieg ik, precies wanneer, maar ik weet wel wanneer je wordt thuiswezen. Dat zeg ik in mijn spelen. Dus als er thuis wat is, of spelen we de belangrijkste wedstrijd, dan wordt niks, of de training voor de wedstrijd, je spelen gewoon, maar dan mijn thuiswezen. En dat is mijn trainer, vind ik. En dan zit de club en de directie ik volledig Die aan. rond is er. Altijd. Dus echt een hele, wat dat betreft, echt top. Ja. Nou, de laatste weekend, Henk, beginnen we hier vaak met een rectificatie. En dan zocht ik vaak eventjes naar je antwoord. Maar wie het ook weer wat rectificeren of kan ik wat stellingen erin gooien? Ik ben het dit keer net. Ik had het dit keer net naast zitten. Dat is echt wel eens noffelijk. Maar we moeten ons gast rectificeren. Van Vlien Wieke. Zo. Lucas Bijker. Lucas Bijker, ja. Die had je Vlien Wieke om tafel verteld dat hij bij Cambuur een keer een rode kaart gekregen had. En dat eigenlijk kwam door de assistentskiertzochter. Hij is al steeds ja. Omdat hij in dat eerke ziet erop omdat een rode kaart wie. Nou heb ik van een anonieme bron, net toevallig die assistentskierzochter van Cels, een document afgestuurd kregen. Ja. Want het giet zo die wedstrijd tussen nee, het wie Utrecht. Utrecht-Cambuur in 2013. Ja. De Dus de documenten erbij kregen. Of nee, 2014. 12 april Het 2014. is wel een heel goed in via de anonieme bron. Ja, ik ben blij dat de camera net op mijn scherm nog Nee, het zit. is een heel goed. Dan zorgen we dat het van Hessen Steegstra komt. Maar Maak je terug. de assistent-skierzochter, die het dus door Lucas Bijker beticht waard dat eigenlijk degene wie die hem die rode kaart joeg, die wie helemaal net bij die wedstrijd. Zo. Oh, Oké. ja, wie een hele orenassistent. Ja, het arbitraal trio bij die wedstrijd wie Björn Kuipers, Sander van Roekel en Erwin Zijstra. Zo. Dus ik gok dat Dat die die ene Erwin Frieske zijn. assistent. Dat denk ik dat het Erwin wie. Het wie Ja. Erwin. En Erwin, Die is altijd geen Cambuur. Jongens, Just het in Feyenoord, hè? Ja, justje fijn. we gooien wat stellingen in, jongens. Even wat stellingen. De eerste stelling is voor Andor. Lars Lamboy, verzin het een stormbeeld? Nee. Nee. Henk, ik zie graag wat meer routine in mijn selectie, jongen. Nee. Nee. Nog 2 dagen, hè? Is nog jas is. 2 Roelof. dagen transfer deadline. Tjin Feyenoord met Robin Veldman een orde keeper op een goal zetten. Ja. Zo. Willem, Matthias Narti wordt een revelatie in Zweden. Ja, zeker. Roelof, Esper van E wordt een revelatie in Portugal. Nee. Nee. Willem, Jamal Amova, keer moeiteloos mooi SC Heerenveen. Ja, zeker. Ik vind hem over echt goed. Andor, jongens, geen paniek. Heerenveen helpt gewoon Europees voetbal. De play-offs om Europees voetbal, ja. Ja? Maar Europees Er voetbal, zitten eigenlijk nee. 2 stellingen in. Goed zo. En de laatste is dan voor Henk. Wil je promoveren in de KKD, dan moet je een spits hebben die er minimaal 20 in skopt. Ja. Ja? Nou ja, skopt Nicolas Binder de 20 in, dit hier. Dat denk ik wel. Oh ja? Dat denk ik wel. Ja, en oors hebben we orenspitsen. En die is er ook in. Als ze wil erop tellen, als ik 20. Ja, Kian Visser en Binder. Ja, en we hebben nog Jort van der Sande. Nou, en dat die meisje draaien onze 30 goals, meisje. Dan hebben we het zien meer dan 20. Ja, maar die Binder, ik bedoel, hij kan wel marathons draven, maar doelpunten hebben we nog net van hem jongen. Nee, hij had nooit wat ongelukkig. Hè? En gelukkig ben ik eraan wend. Dus ik maar rijd je er net mee van in de wagen. Dan denk ik wel vaker een spits kwijt. Ja, hè, maar we kunnen het oplossen. En ja, Jort van der Sande wordt fit. Maar Binder is zelf ook al aan het terugkomen. Ja? Dus die komt voor. Die jongen maar ik even Tita. En daar is een geweldig aanspeelpunt mee. Hè? En alleen dan ga je maar in de sectie. Ja, kijk maar hem zit nou. Ja, maar er wordt dodelijk wezen. Maar dan moet ik aanvoer krijgen. Hè? Zo, en Krijgt hij dat nog te min? ja, vind ik wel. Dus doe kerst een spits. Zo Muren, die voetballen volle minder mij. Alleen die kreeg vol aanvoer in die sectie en daar skeert er alles binnen. Zo toen wij Muren kregen, zei iedereen wat mas met Muren. Ja, want die weer bij NAC weer wisselen, in België weer wisselen, net in woon Muren ha. Maar ik woon Boha. Ja, wij wonen Boha. En toen we begonnen te scoren. En daarna werden we er hot. Hè, maar dat ken bij deze jongen ik samen. Ja, Maar hij mat inderdaad dat killersinstinct. Ja. Dat moet hij echt nog wel wat ontwikkelen. Ja. Want dat had hij gewoon, te min nog. Ja. Wacht even, Binder wordt de nije muren hier een keer. Nee, maar Oh. dat is een voorbeeld, hè? Doe we zelf wel, Roel. Het gaat vaak bij supporters, dan geen goal maken of ze ben ik op training best. En dan is niks. Maar zij is natuurlijk net. Muren weerst ik niks. Nee, maar Robert Muren is uiteindelijk uitgegroeid tot de allerbeste spits die het kan weer ooit gewoon het. Ja, en toen we hem helm weer niks.
En Kian Visser, want die bracht dus maar opzet zin net in. Verleden weekend het zijn jong AZ en het zijn VVV ik net. Kan wel inbranden. Ja, wel in, ja, maar ja. net in de basis is, maar gewoon als 1 op 1 vervangen. Ja. Hoe zit Kian er nog vanaf? Want hij echt nog wel stappen zetten. Ja, maar dan stappen zetten. Hè. Ik in fitheid, in profspeler worden. Maar het is wel een zeer prettige jongen met bietenhuis. Ik kan ontdogen ze jongen. Daar hoor ik wel van. Hè. Dus, maar je kan niks spelers voortgooien, trouwens het te betieter voor te gooien. Zo, Kian is nou hartstikke mooi. Maar 2 wedstrijden net scoren en net goed voetbal is die koer. Hè? Dus ik maak daar heel goed op passen hoe ik dat doe. De jongen komt uit de amateurs. Is van 2 keer trainen nou nee. Hij traint vaak 5, 6 keer. We moeten hem uit de trainingen horen. Nou, jou die jongen even tijd. Maar we hebben net een speler of een spits vastlezen die de gelijk zit. Waarom kies je hem daar net voor? Ja, maar binnen koer gewoon staan. Ja, maar met Kian Visser. Nou, dat is gewoon voor ons net de betalling. Wij kennen net 2 spitsen betallen die... tenminste, dat koen we helemaal net. We kennen nou weer wat meer, terwijl die spelers verkocht daar. Maar dat koen we eerst helemaal net. Nee, want de naam die je dan nou wil jaren is die van Anthony van der Hurk. Die speelt nou net eens bij Rode JC. Vorig jaar ook goed van 15 doelpunten. Ja, nee, maar Anthony... 32 hier, het meer ondervinding. Nee, maar Anthony hier wil graag bij ons voetballen. Want alleen het hier, we binden er al. Dus Anthony is nou het speler voor mij. Vorige week kregen we een fotootje met de Cambuurman en Anthony van Hurk een keertje weer. Met je vrouw en zo. Dus die hier graag heen wilt. Alleen toen weer eigenlijk al te laat. Ik kan Anthony net op een bank zetten, vind ik. Nee, dus Dat gewoon past ik net in het handelshuis wat Cambuur intussen gewonnen is. lees dat eens uit. Kan ja, je wel alleen maar jonge dat zijn talenten? jonge spelers die terugverkocht worden, maar zoals Pauwels, Nieling, Nati, Desjeujenowek. Er binnen heel soort jonge spelers hellen. Maar het is helemaal verloren aan. Het hele Cambuur is helemaal verloren. Hè. Ik krijg wel eens strijdpassie en je moet dit en je moet dat. Ook trainingen. Maar alles is verloren. Die jongens die willen gewoon binnenhouden. Zoals dat jonge jongens. En die hebben gewoon een heel plan. Kijk als in een bedroeg. Wist ik plan als mijn meisje. Het is het opbouwen was. En dat hebben wij, mijn spelers. En mijn trainers, mijn collega trainers, die hebben groepjes met 6 man, of zo'n man. En de keepers hebben. En die hebben al hun fysieke doelstellingen. En hoe komen we daar? En wat ze in de wedstrijden waren met en in de trainingen. En hoe ontwikkelt dat? Iedere week wordt er met die jongens meerdere keren zitten. Het begint nou echt op een voetbalclub te liedje. Ja, nou wat dat betreft is Heerenveen natuurlijk een goed voorbeeld. Hè. Die is denk ik op zo'n moment Nico Rijnbleeuwen terug verkopen van spelers. Dat is gewoon hartstikke goed. Trajelien woon wij Sarouiha. En die gang naar Heerenveen op een gegeven moment. Hè. Maar daar hadden ze 8 miljoen verpakt. Daar hebben wij dan 1 miljoen voor kregen. Dat is het verschil. Milan van Ewijk zie je bij Cambuur op de bank. Ja, Milan. Maar Wie net goed genoeg, want Doken Smit wie beter. Ja, op dat moment wie dat zo. Maar kijk, Maar andere fase van de jongens zien. Misschien had hij daar wel heel veel op profijt van. Want hij weer wel hartstikke gek met ons en wij met hem. Dus ja, dat kan zich ontwikkelen. Maar Cambuur is wel oorzaak. En daar kom ik even terug op meer ervaring. Ervaren spelers die staan bij oren in de basis. Bij orenclubs. Want door krijg je net of ik net betalen. En jonge jongens, term zei krijg ik. We hebben wel genoeg ervaring. Meer kennen het. En dan kan je beter jonge jongens had iets beter maken. Want dat is wel waarde. Aan de andere kant, Diemen zit hier aan tafel. Die zei ik hier wel graag wat meer ondervinding bij haar wil. Als je het nooit is natuurlijk maar een jonge selectie. Dat je ik op momenten kon kennen dat het even net mooi zit. En dat het dan dreger is om te draaien. Dus ik snapte wel dat het even twijfel is hoe die ervaring, die ondervinding. Want Diemen zou ik altijd iets minder begint erin. Ja, dan is een jongen van 18 die met ik weer opboksen kennen. Die met dan ik weer stringen. Daar is gelijk aan. En, maar het is gewoon ja, dat is net meer wat Cambuur op dit moment is. Ik van bovenuit, zou wel wat ha. En ik zie er wel achter. Ik vind het een uitdaging om met die jonge gasten naar de voorkant te krijgen. En daarom heb ik zijn Kieftenbelt. Want hiervoor hier eigenlijk dezelfde rol, die speel ik net. Maar die hier won een bepaalde rol. Alleen de Kieftenbelt is vorige week eerder vallen op zijn holle. En daarom is het er nog even net. Maar die jongen had nou ook alweer een rol binnen de ploeg die ervoor hier eigenlijk hier. Dus dan doet het op zijn manier. Een soort stagiaire, maar dan bij die functie. Hoe is dan de directie van de club bij de Kamer? Wanneer wie dat moment dat ze het in daar zijn, van Henk, wij gaan het Oostwan, wij gaan meer inzetten op jonge spelers, op troffenkeepje, yield verzinnen. Ja, dat is eigenlijk voor hier. Het is zo'n stukje in de staf, jonge mensen. En ik vind dat het goed is. Zo, ik ben 61, maar voor mij ben ik hartstikke modern. En Hoe is dat zin, denk je? Ja, Dat hij modern is of 61? dank u wel. Hij is zelfs zo modern dat de telefoon zo'n kant maakte bij de geerkomsten van Cambuur. Nee, maar daar had het terecht. succes uit Ja, deze. daarom, ja.
Hoe kwam je nou op? Nou, wanneer has het zin dat zij Oh ja. van, nou Ja, dat is eigenlijk al 2 jaar aan de gang. Ja? Maar de komst van Lars Lamboy is dat eigenlijk begonnen. Hè? Dat club ik zijn, daar een jongen. Dat hebben we mij de scouting, hè, onder leiding van Ruben de Jong en de andere jongens. Daar ben we toen mee begonnen. Hè? Dat die meer kennen. Nou, en dat heb ik in de staf zijn. Want zo, al het voetbal is ik verloren. Het voetbal zelf, de trainingen ben verloren. Maar het fysieke eromheen, hè, daar hebben we nou 2-3 mensen voor. Dus alles is totaal anders dan het zien. Als ik nou Sander zou zeggen, Sander, nou, doe ik waar assistent bij me worden. Dan beginnen we met de jongens beginnen jouw zoon te sporten. Dan Katiro zoon begint de werkdag. En jongens om jou wachten gaan ze in huis of om 6 uur. Nou, zij is in het werk het voetbal. En dat zou Sander zeggen, ja Henk, doe best gek. Kijk wel horen denk te dwaan. Maar zij is in het werk een voetbalbedrijf. Wat zou een derde zeggen? Ben die jongens Jelverson op de club? Ja, Jelverson Bester. De assistent-trainers staf, hè, de vandaag, staf. ja. En mijn spelers komen jou niet on. Ja, oké. En dan begint het voor hun ik. En dat wordt het tot met die 4 uur. Dus je bent eigenlijk de hele dag bezig. Maar mijn staf, die is om jou zo nog. Die is een machine om te trainen. We hinsen kijken hoe ze spits en Kia Visser, Nicolas Binder. Er is nog een andere spits, die voetballertje in Noorwegen. Daniel Karsbak. Oh nee, hè? De Karsbak-index. En we kennen ze, hij had er weer een bij. Jim Hamkam scoorde hij de openingstreffer voor Sarpsborg. En dat is intussen nog wel zijn 14e doelpunt in jochentje wedstrijden. Hamkam? Hamkam. Waar komt het bij? Geen idee. Hamkam? Ander en ik ben er ooit West. Oh ja, in het plakje Hamkam? Hamar. Ja. Oh ja? Oké. Ik zal de houtkoop spelen dat doen. Oké, nou goed, hij scoorde leuk, daar. Hij had daar furoren maken. Daniel Karsbak. Nee, dat is Maar allemaal jou, ben je tevreden met de transferperiode? Ja, ik ben er wat tevreden mee. Ja. De Ja? club had dus goed geholpen. Het lieke is dat er eigenlijk niks koer, hè, dat ik alle jeugd in het stadion moest. Nou, echt complimenten voor raad van commissarissen, directie. Die zijn, nou, dit kennen ze net. Hè. We moeten al spelers erbij. Ja, wat zie je dan met die 4 ton van Narti? Dat gaat naar het stadion. Dat gaat wel net staan. Ja, gaat naar het stadion. Oké. En is er nou nog misschien een ruimte van een boetekonske? Nou, zo, dat leidt ik aan. Ik had van de week dat er weer interesse van Nicky Soeren. Zo, het kan net wel. Nicky voortgeeft en weer niks voor om. Dan snijdt hij zelf in de vingers. En dat is voor mij mooie lessen daar, of jou? Ja, mooi. Ja, die is je. Ja, dat gaat nog wel heel kwaad. Dus ja, ik denk dat laatst nog ik zei dat ken ik meer. Ja, maar dat geen zeggen we basisspeler dan toch? Geen basisspeler. Ja, maar Nicky kan wel in de basis. Hè. Dan zijn we knokken, dat is ook mooi. Daan Visser doet het voor mij hartstikke goed. Maar dat is een jonge vent. Ja, Maar ja, had je als eredivisieclub nog een keeperziekje, ja, maar dat dan leed me hier nou net nog meer even een gebeuren. oude tjoen had ik wat er Ja, maar dat leed me net meer gebeuren. Maar dat wordt er zelf Ja, net. dat Henk, ik ga ben je Nijs wel. vrij. Ik ga van de Moorma Lars bellen. Zo. Nicky Soeren bloot. Nou ja, heel misschien Remco Balk nog. Maar Lars die gaat ervan uit dat er niks meer gebeurt. Nou, dat is een pak Oké. van die had. Ja. Nou, Toch? Mooi, En dus- misschien wist komt dat er nog een mooi, dat is toch boetekonske. zo overleggen. Maar Lars had... Vriend Wieke ziet hier een speler, een oud-speler van Cambuur. En die had een heel soort reclame voor hemzelf maken. Even Jerre, Vrienden Wieke, de podcast. Was er nog wat leefzezen, Tjen Henk? Ja, Of is er nog een vraag voor Henk? Rode lampje brandt. Doe maar. nee, nou, buitenkantje. Maar goed, hij is Joert weg gewoon onder slag bij de gemeente Jereveen. Dat is wie niks van Cambuur? Lucas Bijker? Ja, natuurlijk. Lucas is van oorsprong een Cambuur jongen. Alleen die had toen een oerstap maken naar een orenclub in Friesland. Ja, dat lijkt gevoelig. Hoe heet de club? Ja, Heerenveen. Ja. Oh. En ja, dat is van alle kanten oude reden. Hè? Dus dat is... ja, dus Lucas zijn eigen schuld. Ja, dus hij had hem daar mooi in de vingers snijdt. Ja. Rolf is het er zichtbaar net maar eens. Nee, maar dit is dan net serieus, Henk. Maar Ja, dit is wel serieus. Ja, dan krijg je... Maar even, ik bedoel, Rolf ziek het nou even. nee, ik ben echt flabbergasted. Dus Lucas komt net weer om wat hij bij Jereveen speelt had. Nou, Lucas hier van meer al eerder aan het teach in het spelen. Ja, hij blesseert West en het, ja, in Ierland. blesseert Hij en komt Ierland. uit Cyprus waar. Maar hij zegt wel fit uit. Ja, maar het is ook een fantastische jongen. En hoe hij bij ons dienen had weer natuurlijk hartstikke goed. Hè, maar dit is gewoon het besluit van de club. ja, en dan wist ik net hoe de trainingen bij gemeente Jereveen binnen. Hè? Nee. Wat ze 's morgens door op kantoor, dat ja. Geen idee. Maar dan mag je toch als geen club moois twa, van hè? zulke soort sentimenten maar je toch boven stingen, man. Kom Ja. op. Die, dat Dat was de gewoon terug. begint terug. Ja, want we weten hoe het daar tingst. Ik wil even een baltje opgooien. Maar ik juist, vind wie het er nog goed een... dat het zo is. Dank Sorry? je. Dank je. Ik vind het wel goed dat er zo Dat is dat helemaal niet. Dat is het wel logisch. Ik had er wel ook goed door nagedacht. Maar ja, ik gezien omstandigheden denken we dat wij
daar mij Thomas Galvez en beter aan. Nee. Ja. En dat past ook net in de filosofie maar- wat we maar- niet gek zijn. maar- Die zit er wel bij. Die zit er wel bij. Dat ben ik gewoon eerlijk. Ja. Ja, nee, dat Juster, wie er trouwens nog een mooie minuut stilte voor Cambuurheld Oscar Zijlstra. Geweldig. Ja, hè? Ja, maar Sayed het, legendarische man. Ja, 200 wedstrijden van Cambuur. heel veel mensen die je luisteren, wij het ook een heel jong publiek, hè? Ja, Dynamisch, jong vooral publiek ondersteunen en zo. nou aan tafel Dank zit. je. En die kennen natuurlijk Oscar Zijlstra. Dus ik Google YouTube Oscar Zijlstra doelpunt. Ja. Ja. Nou ja, ik wie daarbij bij die wedstrijd. Wist je al zo? Wie daarbij? Dat Oscar Zijlstra van eigen 16 meter gebied. Tjen Willem II. Ja, en En één wie in de keer- rand. Wij stieren altijd op onoverdekt staan. En dan gaan we in het skof, dan gaan we stiekem in het Ordestadion Ja, ja. hebben we het door, hè. Gaan we naar Oost. En volgens mij is die, ja, ik weet niet, volgens mij is die wedstrijd heeft hij uiteindelijk verleden. Hij pakte nog een penalty in die wedstrijd, Oscar Zijlstra. Maar daar had geen hier met hoe ze woen of ze verleden hebben bij Fjouwe Treien. Of 3-12, ja. Ja, Fjouwe Treien. Een jochetje 84 wie het. Ongelooflijk. Ik zie Allemachtig. het is ook een ding voor het radiootje. Ja. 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 Ja, en Omroep, het- de omroep. En hij Ja, neemt die uit, tuurlijk, hè. hij neemt die uittraap en in één keer één grote stuit. En dan komt shit, hij. maar en volgens- De redder. Ja, Henk Koetje rint nog maar naar voren nevens mij. En dan vlucht hij sa hoe de doelman heen. Ja. En Koetje, mooi. Ja, mooi. En dan wordt hij nevens mij wordt hij opteelt door Dick Buls, de badmeester uit Burgum. Ja, En, mooi ding. En even zien. Ja, Johan Grote, wie er nevens mij ook bij. Goed, Roelof, hoe is het met Robin? Hoe is het met Robin Veldman? Robin van Persie? Nee, ja, Robin Veldman is het... ja, Vlien Wieken zei hij nog van ik moet je maar geen zwargen. nee, dat maakt er nog altijd net. Nee, dat is net verloren naar het League Nee. speelt. 4 in de blessure, Tietje in de Go Ahead Eagles. Nee. Joch, toch? Is toch de wedstrijd, jongen? Ja, het is Ik ken de wedstrijd, jongen, zeker. Ja, ik wil Jereveen spelen echt goed, tweede helft. Hele mooie onval, zie je ertussen. Maar het valt hield hij de verkeerde kant op. Het valt hield hij de verkeerde kant op. En dat kun je waarom vieren op een koppel van Vente. Die er op miraculeuze wie ze uithouden met door Jari de Bussen. Fantastische keeper. Die een bal van Meerveld pakt. Ja, en dan inderdaad valt het hield hij de verkeerde kant op. Met een bal die in de laatste minuut keurig verwerken wordt door Andries Noppert op een lat. En dan valt hij precies goed. Ja, dat is even die fase. Dus waar ik, Heerenveen vind, ik, vind, zit. ik vind dat ze echt heel goed spelen momenteel. Ondanks het feit dat ze voor jouw wedstrijd spelen, ja, 2 punten. Maar dat zou je natuurlijk dan net zeggen. Ze staan onder de streek, hè? Ik vind dat het Alleen Heracles had minder. dit middenveld wie fantastisch vond ik. Is die al net. Maar daarna wie het mooi Meerveld op dit zien had echt een goede dribbel. Goede actie. Sterk, hè, maar aan de de bal. combinatie Linde van Overheen wie echt heel sterk. Ik vond Rivera misschien wel man van Ja, de wedstrijd. Prachtig. Verstoor ik nog wat rectificeren misschien dan? Nee, nou ja, ik vind, ja, Rivera. Nou, Ik heb heel positief horen. Kom vind op. de regio-selectie Gastelon Sleert vond ik Rivera maar nog de net zo rug- heel erg goed. De Maar rug dat kwam van ook omdat Bakhuizen, dat die linksback van Bakhuizen, die wie heel goed. die heel Ja, goed. daarom. Ik zou je vertellen, Ruben die zei ze me heid. Heerenveen helpt een goede linksboeten. Riviera. Dat is echt een hele goede speler. Maar hij jongens, laat hè. wel beginnen te scoren. Ja, maar Heerenveen gaat wel scoren, jongens. Ja, en Vente gaat ik wel scoren. Jawel. Zo, een liets voorbeeldje. Heerenveen, die natuurlijk net een goede start. En toen ik even bij onder 21, dat had ik net zien. Ik zit tussen de Sjen. Ik denk, goh, voetbal is zo goed. Wordt er hier nog wel. En het publiek. Ik ken die geen, natuurlijk, maar stop je. Ik ken die geen niks. Nou, dat bedoel ik net. Maar dan maar stop je. Dus je bent bezig om echt heel goed te gaan voetballen. Ja, zet even Go Ahead Eagles. Die zet het bij Beelkwander. Ja, dan best maar eerst weer een kwartier achteraan voetballen. Dan ben ik krijg een de dingetjes die al je chance zitten. Maar Heerenveen, als je een grain zoen, ik denk, hè? Dus toen had ik hem op een gegeven moment wat doorsjoen. Zo de uitslag, ik denk, nou, dat kan het weer best. Nee, Kan dat het is weer ook- best. Maar Roelof, hoe lang kan dit worden voordat er dan wol Ja. besprutsen wordt? Want ik krijg Feyenoord nou en ik Goeie snap, vraag. ze voetbal erg goed, dat vind ik. Het ziet er prima uit, maar ja, geen punten. Of Maar de andere kans is punten. ook groot dat je straks 6 wedstrijden spelen aan 12 Nou, punten hebben. Feyenoord Want inderdaad, Feyenoord inderdaad. uit en NEC thuis op dit Ja, stuit. de revelatie. Ja. Want Nou dat, komt Utrecht uit. Ja, dat ben je. Ja, nou, dan ken- ben Het je- wordt een pittig programma. ben je Ja, maar zo'n ik ken wedstrijd verder. Heerenveen wel. Heerenveen kennen we. Hoe erg is het krediet? Ja, dat is Voor de denk ik trainer best wel bedoel je groot. Ja, voor de trainer. Ja, Rust op Leeuwen. ik vind Rust op net dat Leeuwen? we net- Ja, maar dat is nog net aan de orde, toch? Nee, lieke Nou, mij als je, net. als je kritisch joggen, dan show je dat Jereveen goed voetbalt. De expected goals heel heeg binnen sinds je de top 4 te Derde, rijden. vierde, Ja. ja. Maar als je kritisch joggen, dan show je ik wil dat het verdedigen misschien, dat ze die doelpunten wel iets te makkelijk fortune hebben. Dat Hopland wel eens wat verkeerd stier. Dat Ringo Beerveld, dat was je mama doen bij die goal. Dus, en, nou ja, dat was natuurlijk ik dat daar. De keeper is natuurlijk een hele onzekere factor. Of jouw wedstrijd lang. Andries En Noppert. ik Dat vind- vielen die spelers, viel het stadion. Ja, na die wedstrijd, of eigenlijk in de rust al, praat je met supporters en met mensen en met personeel, van accountmanager tot de kantinejuffrouw. En iedereen zei, wat sneu voor die jongen, wat sneu. Iedereen kunt het hem. Het is een leven jongen, het is een goeie jongen. Maar als je al op het moment
bericht hebben dat iedereen zei, het is zo sneu voor die jongen. Ja, dan weet je dat als je in een professionele organisatie werkt, zoals je het betellen voetbal, die nog eens een keer keihard is, dat het eigenlijk clear is. Ja, zullen we eerst even jaren naar de reactie van Robin Veldman? Nou ja, dat gaan we uiteraard intern ook goed bespreken. Kijk, het is geen bijzondere opmerking. Ik denk dat ik zeg dat hij er onzeker uitzag. Dat hij vorige week tegen Twente aan de bal er redelijk tot goed uitzag in de keuzes die hij maakte. Vandaag heeft hij denk ik gewoon een aantal momenten. Hoge ballen die net buiten de eigen 16 op de grond vallen of voor de cirkel op de grond vallen. Een aantal momenten dat hij moet komen. Ja, daar heeft hij denk ik het minste laten zien wat hij tot nu toe heeft gedaan. Bij de laatste bal, bij de goal, zit hij nog wel bij. Die gaat via zijn hand dan via de lat terug. En dan net niet 2 centimeter hoger dat hij over de goal heen gaat. En het is nog een corner. Dus ik denk ook dat is pech, denk ik, voor hem ook. Maar je kan niet zeggen dat het een hele zekere prestatie was. Nee, heb je nog overwogen om hem in de rust eraf te halen? Nee. Ja, dat zei Robin Veldman in PT maar Roelof. Toen zei Henk, ja, dit shot er net goed uit voor Andries. Ja, maar ik mag daar niks zo zeggen natuurlijk. Hè. Nee. Maar als een trainer, de eerste trainer hier dit seizoen, we zullen dit intern bepraten. Dat kind toch haast net Duidelijk oors. Duidelijk Ja, vrouw. er komt nooit een keeper op. Dat ben ik. Ik vind dat ik me hier helemaal stil hoor, maar dit is echt Ik heel heb vooral fijn. voor Henk, want er was toch inderdaad het waan. Ja, komt Nike erop. Er komt een keeper op. Ja, dat kan natuurlijk net 100% zeker niet zijn, want ik ben de trainer net. Maar dat viel Maar je dan zo vies het heel ik niet alles. voor een Nike-keeper. Ja, ik vind het is al zo lang onzeker. En, Maar hij wisselt toch hele goede reddingen. Oh, mooi. Van die het weifelmomenten. vreemde is, op de line en bij het uitkomen, hier op in, dan is hij eigenlijk nog steeds best wel heel goed op het moment. Alleen nog hege ballen en onder bal maar de voet. Het is zo onzeker. En hier en daar uiteindelijk nog uitfluiten willen door je eigen publiek. Ja, Dat is maar dodelijk. dat is dodelijk. Maar dat is ook net heel massaal natuurlijk. Dat is ook reactief. Hè. Dus als supporter zit je natuurlijk op de tribune. En dan show je weer dat hij een gewoon normale bal... Hij is 3 meter. Als je alleen nog als je handen omheen meter steekt, 2. dan vangt hij die bal. Maar hij gaat er zo onzeker in. De vielste en alles. Dus hoe staat... Ja, maar dan moet je net als publiek cynisch applaudisseren gaan als hij een bal vol pakt en zo. Dat is natuurlijk... dat gebeurt. Ja, dat is gebeurd. En wie Zo is dat de die koptelefoon bal op, uit maar- het veld skopt? Of wat? Ja, dat weer wel het jiptepunt, denk ik. Die bal die Samar Dat is ik zo ongelukkig. Dat kan ik wel zeggen. Dat Weet is ik zo wat het is. ongelukkig. Ik hoop eigenlijk dat die jongen maar in praat. Ja, die Maar dat wil toch gek wel. Ze zitten toch al wel een coach hebben. Die keepers. Nee, ik had er wel eens maar mijn hoorn. Dat geloof net dat dat Nee, echt, maar dan moet er ja, dus dan zou je dan moet nooit een keeper op een goaltje in Feyenoord. Nou, waar wordt het dan? Noordin Bakker, de man die het oerkaam is van degradant Almere City. Ja. Of een talent, Nou, zo Appelgeitje. Bernd Klaverboer. Ben Klaverboer. Ja, Wij zijn Klaver- team band. ja. Team band. Bernd Klaverboer? Ja? Ja. En waarom? Ik denk niet dat het gebeuren gaat. Je hebt Maar een paar waarom? redding keept. Nou, hij had het daarin gekiept. We shostek in Ja, bij Almere. bij de warming-up dat hij als keeper vaak als eerste naar binnen gaat. Omdat ze maar aan tape duren en dergelijke. En dat kindersignaal wijzen dat dan vaak de tweede keeper is. Want de tweede keeper gaat vaak, ik weet dat het bij Jummik is, met jij naar binnen. Nee. Dus dat is een... Is dat zo, Henk? Nee, dat ga ik net. Hij hem net. Maar dat heeft wel vaak zo? Dat zou best kennen. Nou, dat Was is toen zei het. dat is mijn uitline. Dat zou best Dat kennen. zou een signaaltje wijzen kunnen. Enigszins suggestief geef ik toe, maar toch. En ik denk dat Ben zo'n groot talent is. Ik heb hem in de Tarje al een paar keer jongen. En vorig seizoen ik wel een paar keer. Ik vind echt dat hij katachtige reddingen had. Hij is net voor niks keeper van alle vertjintwurdigende nationale elftallen. En zo bij NEC is het jongen Roefs, bij AZ, maar Oesho Duro. Ik vind dat er wel tijd voor is. Flikker hem maar voor. Ja, maar mag ik dit wat ze niet brengen? Ja, Want dan hellen ze dus een keeper Ja. van Ja. zo'n 20 Ja, van wil Almere dat City. Ja. En dan zeg je van, ik willen die graag naar Jereveen te heljen. Maar dan wist wel derde keeper. Dan breng ik er weer wat oortje in hoor. Er is in het begin een twastrijd tussen Noppert en Klaverboer. Het heel lang worden. Heel lang ik discussie geweest waar van de twee wordt het. Uiteindelijk prima. Wordt het Noppert, dat betekent dat Klaverboer je tweede keeper is. Want daarom is die twastrijd er is. Ik zie hem zijn. Giondol, omdat de kritiek en Echo Klaverboer Ja, in loven. en die wien goed. Want hebben Rolf ik je die zei Klaverboer kieft echt Steeds maar een jongetje, hè? Ja, Maar, daarom. Ja, hij is een jongetje niet, jongens. Hij had 1 keer hij in de beker keept, Bernd Klaverboer. Toen kreeg hij een rode kaart. Ja, en hij mocht een keer 10 minuten mooi van in de play-off wedstrijd in Ja, AZ. maar wat is zijn perspectief als toen jongetje mist en dan komt er een AI-keeper die wil dan weer eerste keeper wordt. Maar je wilt toch een keeper hebben met ondervinding? Weet je wat? maar Dan ja, zit het is je, allemaal leuk en dan zit je aardig. hier met je 4 van onder in je tafel. Ja. Maar er is iemand die er echt verstand van heeft. Dat is de coach betaald voetbal, Henk. Het even het woord, maar de rest het wel. Ik ga het wel, ja. Ik heb het wel mij, maar- Wat zo'n stoot aan het worden? Je nam het er niet, maar is het belangrijk voor een doelman om een soort ondervinding te hebben? Of doet het echt wel om mij om eens een hele jonge jongen voor de leeuwen te gooien? Dat dwar ik wel aan.
Maar ik denk dat ze tot die oorkeeper hadden die van Almere als tweede keeper, of net? Nou, dat liep het mij hek. Maar Dat is natuurlijk de meest logische Het is redenering. Ja, die die- klaverboer om Ja, tafel. dus, en de Soestek ze kennen, ja, juist in deze fase had Jereveen een keeper met ondervinding nodig. En dan ook nog naar de Kuip. Ik bedoel, dat kan heel imponerend uitkomen. Kijk, in één keer clear Goed komen. Ja. Dus dat zal Noordin Bakker dan wezen. Maar ja, ik vind ik wat Roelof zei. Ja, dit is het moment om Klaverboer de kans te Jan. Het is al die factoren, ervaring, leeftijd, et cetera, belangrijk. Maar het belangrijkste is, wie is de beste keeper? En ik denk dat ze bij Jereveen vinden dat Klaverboer de betere keeper is. Op termijn ben ik het misschien maar niet eens. Maar no al? Nou, dat denk Maar ik. goed, je hebt ook een lied, ja? Ik weet het En zeker. ik hoop maar je ik denk dat het. Noppert een hele mooie club krijgt. Ik vind het echt een fantastische jongen. En die mat van die druk houden, zo van die mooi wezen, negatieve druk houden. En dan wordt het weer een jongen die plezier had, die lakert. Het is nou een ongelukkige jongen. Eigenlijk is het beste wezen. Ja, er is nog maar één dag. Ja, mooi. Hij maakt eigenlijk een mooie club. Ik had toen een gesprek met hem gehad. Ik vond het echt een van de meest legendarische gesprekken die ik ooit gehad heb. Maar daar voelde ze lekker met de helje. Voor het WK. Helemaal Voor het goed WK. jongen, toch? Ja, hier zit jij er trouwens, Frans ook. Ja, natuurlijk. En maar wie echt uniek. Dat En wie van mij samen met Fouke. waarom wie het zo'n mooi gesprek? Toen mij Dat is gewoon, die jongen ken ik in de bouw. Dat is een bouwvakker en het is een voetballer. Het is alles tegelijk. Dat is gewoon een jongen die zit normaal heel goed in het leven. En dat zit er nou ik nog wel. Dus, maar ja, ik snap ik wel. Die had een opwaardering kregen in zijn contract natuurlijk naar het WK wat terecht is. Ja, dat gooit er net samen voort. Dus er moet echt een goede oplossing komen. Het is zo echt lekker voor die jongen wezen, man. mooi. Ja, maar het ik is gun een het hem van harte. En van Heerenveen. Dat vind ik heel erg. Hij had inderdaad een vrij heeg salaris. Hij zit hier van de heegste bij Jereveen. En dus moet er wel een club komen die dat ik betellen. Want anders gaat hij natuurlijk net voort. Wat van het zien op ik hartstikke logisch is. Maar ja. Maar op een gegeven moment word ik spelen toch. Hij speelt, maar ik bedoel, ik zou al spelen worden. Dan zoek ik wat shit litten. Ja. Ik had eigenlijk nog nooit om deel die, maar dan zoek ik wat shit litten. Want dat komt letterlijk wel weer om. Ja. Hoe oud is die jongen? Wat is hij? 29? Roelof? Zie ik het even op. Dat is de Google Roelof. Zo'n 8 voor de boel. Ja, zeker. Eigenlijk moet hij dan Als je het Joert nog. ziet. Want hij moet naar Boetelaan. In Nederland Ja. komt ook in een club voor hem. Hij moet lekker naar Boetelaan. Je Ja, weet alweer. dan Ja. 23, nou ja. had hij tot 6 uur, Joert. Maar ik gun het er van harte dat het goed doet. Bij Allier. We hebben wat sjoggersvragen binnenkamer, Henk. Ja. Sjoggersvragen. Beni, die wil heel graag weten of het Cambuur dit seizoen kampioen wordt. Nou, dat kan ik nu nog net zeggen. Ik wil dat eigenlijk ook wel weten. Ja. Toch? Vertel het eigenlijk al heel weten. Ja, maar het is wel, ja, ik vind het wel een mooie vraag. Maar er zijn oren kampioenskandidaten. Die hebben meer kans. Waar? Willem II? Willem II, Almere, RKC, ADO Den Haag. Ja, daar gaat zoveel meer geld in om. En als je Sampro deelt, dan maak ik weer meidje, vind ik. Maar doe kerst mij een heel goed team, met uw stadion, waar de meesten die gaan voor u tot vuur. Je kan wel iets teweeg brengen wat op een gegeven moment, ja, dan zeg je, ja, het gaat erin. Ja, het is niet een keer zo vier, hè? Ja. Toch hoeft Yield net altijd de trotslag te jou. Nee, Het is het wel is die Jonathan paradepaadje, maar Jonathan Telstar. Zo'n Telstar. Zo'n 2 weken niet spelen was je in Telstar. Eerst maar een team wat redelijk liep wat er nou zit. Toen mee onder 21, toen mee onder een jongetje. Ja, dan ben wij waardeloos wat er zijn. Maar ik zei steeds al, voor hier, weet je, wist er wel eens van. Ik zei, Telstar is echt heel moeilijk om te spelen. Ja, nou spelen ze PSV gewoon eigenlijk voor, hè, bij Vlagen. Ja. Echt heel goed. Ja. Toen kerst je dat systeem heel moeilijk spelen. Een goede ploeg. Ja. Maar weinig geld, maar door ze daar geweldig. Maar de druk is oors dan bij u. Zeker. Een andere vraag komt van Stefan Ket. En die wil graag, ik zag even naar hem. Hoe komt het mooi Verder de Jong? Nou, dat antwoord dat is in die zin al Joen. Want daarvan is het contract ontboen. Dus die is nou transfervrij. Ze zijn wel eens de kaarten op tafel. Nou moet ik gewoon een knoop doorhakt worden. Exact, ja. En Cambuur het denk ik lang nog hopen dat ze hem misschien verkeepje koeren, maar toch verkeep, et cetera. Zorg ik even naar de oorkant van de tafel, want die weet er nog meer van. Maar uiteindelijk kwam dat net zo uit. Nou ja, dan moet je je verlies pakken. Dan moet je uiteindelijk eruit komen misschien beide partijen. En dat is gebeurd. Maar dat is een beetje een pin in de holle dossier. Ja, dat is zonde. En ik ken persoonlijk ook goed mij verder. En ik gun hem alles, de trainers mij van de clubs mij bellen. En dan zal ik een goed verhaal over hem doen, maar dat is ik terecht. De Graafschap had nou interesse. Oh, mooi. Nou, ik kan het iets alleen, Dijkhuizen al bellen, dat is al een maand lien. Want ik denk dat het daar hartstikke goed past. En een prettig mens, maar bij u is weer door. En dat kon gewoon net. Maar ergens oors kan die jongen gewoon hartstikke goed. Na je kans, nieuw begin, spelen. Goed zo. Deze meneer die neemt hem zelf verder. Ik
weet net dat het hetzelfde is, ik denk het net. Maar hij zei het, Xavier Maus, Sonny Stevens, Fred Grim, Marco Bizot. Het zijn alle goede keepers, maar is Thijs Jansen in potentie net de allerbeste Cambuur-keeper die ze ooit hoorn hebben? Moest ze niet één keer noemen? Xavier Maus, Sonny Stevens, Fred Grim, Marco Bizot, Oscar Zijlstra. Vooruit. dat zeggen, ja. Nou, Oscar Jette wel bij. ja. Hij zit wel bij de top 3. Hè? Want ik vind het Bizot, hè, op later leven doet het fantastisch in de Champions League. Villa nou. Nou, Aston Villa. Wie hier we nog meer? Maus, Xavier Maus, de accountant uit Amsterdam. Nee, hij is beter. Nee, ja. Volle beter. Hij is beter. Sonny Stevens zit nou in Sonny, Indonesië. nee, dit is een grote talent. Fred Grim, hebben Ajax keept. Ja, Fred had het heel goed in. Hè, dus als hij dat helling geeft, dan doet het goed. Top 3. Ja, top top 3 in de drie. geschiedenis van Cambuur. Ja, maar hij is wel echt heel goed. Hè. Maar hoe kan het dan, Henk, dat hij nog net voor een miljoenenbedrag verkocht is? Nou, wij krijgen net zo gauw miljoenenbedragen. Dan mag ik eerst. Ze waren ook gelukkig dat het stadion groter is. Want hoe groter het stadion, hoe meer Jiltes krijgt. Hoe heugere spelers, hoe meer Jiltes krijgt. Dat is ook altijd het verschil tussen, laat ik gewoon zeggen, Heerenveen en Cambuur. Dat wij een speler verkepen krijgen we 1 miljoen. En zij krijgen 8 miljoen of zo'n miljoen of 6 miljoen. Puur alleen nog omdat zij... Ze zijn een grote club. Als wij nou in de Eredivisie zitten hier en we hier in Pauls verkocht hier, we 4 miljoen krijgen. Dit is hè? En ook krijgt 1,6, inclusief bonus. Dus dat mag ik naar het tak groeien. Dat is normaal. Ja. Hè? En dat is voor de keeper ik van me weer vorig jaar ik al belangstelling van hele mooie clubs voor. Maar we gaan nou ook nog maar hem zitten. Dat was eigenlijk niet in je bloem. Voetbal heeft maar beter. Is er echt mee bezig. In die zin heb je misschien een beetje geluk dat de tweede seizoenshelft hier wat minder wie als de eerste. Ja. Ik denk dat, Foutjes. ja, hè, en dat vond ik mooi dat er die Peer Ja, er ik bij zo'n keeper. Hè. Dat houden we vaker al met zulke jonge keepers. En dan mag ze voor ze opkomen. Zo klaar voor Boerek ook komen. De komende man. Zal ik wel eens een flaterke meidje. Ja. maar het is gewoon gewoon- toenemen, hè? Het is een goede keeper. En als wij net promoveren, dan hoort hij net. Goed zo. En de laatste vraag die komt van Maarten. Die wil graag weten van... Ken Jamal Amova ik op size? Nee. Die kan net op size. Dat is gewoon een centrale verdediger. Centraal. En waarom die vraag? Dat Ja, wist ja, dat wist dan Dat natuurlijk net. maar is ik een vraag bedoel, van Maarten. Dat is nou het hele concept van dit Ja, onderdeel. maar dat interpreteer ik wel dus. zelf. Is dit de Ja. Maarten van de supportersvereniging van Dat, Cambuur toevallig? geen Want idee. ik Geen idee. interpreteer dus dat Daan Visser het goed in aangewezen zoals ze. Dat is eigenlijk wat hij hier een beetje bedoelt. Nou Ja, ja, move of side, maar het is even... Hij Suggereert vreet dat nou? Ik Nee, suggereer zij- niks, joh. Ik stel gewoon een vraag van één Maarten. dat is wel mooi. Want ik bedoel dat om het inderdaad op te nemen voor Daan Visser. Want ik weet niet of hij in de wedstrijd zoen Het is heeft. gewoon- Hij komt ook volledig uit de lof. Ik vond hem heel Bovenal goed. opzij. Hij doet het hartstikke goed hier voor de beste van dit Ja. seizoen. Ja. En dan wordt hem bovenop Nou, een maar Maar ik beetje vind het mooi dat Willems reageert, want zij is het wel. Want Visser is goed op size en Mova is goed in de centrale verdediging. Ja, misschien Misschien hier is kiezen kind om de vraag van Maarten van T net te sturen. ja, misschien Maar kan Jim suggereerde nou dat het van Maarten van T is. Oh. Maar ik zei alleen maar Maarten. Misschien kan Benderik op size. Nou ja, of zo. Ik heb dat, nog een vraag. En die komt net van Maarten. Die komt van Marnix. Oh. Die vreeg het... Henk, heeft Geen toch man. misschien nog een leuke anekdote over Frits Korbach? Frits, een heleboel. Ja, Frits een legendarische man. Hoe die ding... ik vind het wel mooi om te vertellen. Ik had hem in debuut maken in betaalde voetbal. Als hoofdcoach. Bij Heracles. Bij Heracles. Ik trof me eerst in Drachten. In Lawaai zei ik heb een trainer nodig. Nou, had ik in je wist. Nou, zo ben ik er kwam dat ik het zelf wilde. En toen moesten we de allerlaatste wedstrijd... Of de ene laatste wedstrijd spelen we thuis bij Heracles. En Frits die zei... paardenlults in de scheidsrechter. Van misschien Braamhaar. En die kregen een rode kaart. En, maar ja, toen moest ik ervoor de laatste wedstrijd RBC uit. RBC wie kampioen. En als wij een punt pakken, dan hier wij na competitie. Wie hier net gebeurd. En hij zei Henk, nou jij de hele week aan me voor. Ik train, ik kom uit amateurvoetbal. Het weer hartstikke spannend. Dus ik denk, hij doet ik voor de bespreking op zaterdagmiddag. Hij liet me de hele week trainen. Nee, bespreking ik hield zwit op mijn kop en zwit onder de arms. En die wedstrijd weer live op televisie. En dan wij daar naar Roosendaal. En toen is van die hele grote koelkasttelefoons, wist hoor, die zulke dingen. Die hele grote jongens. nog. Ja, en mijn elfde leider, Guus van Lente, die zei, nou, die zou praten, als er wat is, dan bellen we wel. Dan belt het Frits wel. En Frits ziet op de tribune en die wedstrijd begint in een minuut, die telefoon. En die weer loert, dus die kon ik zei, maar de koers net zien, op die kutte koelkast. Ik zei, zou dat allemaal wezen? En Guus neemt op. Guus, hallo. Hier zitten toch een paar lekkere wijven. Jullie redden er maar mee. Hulle wedstrijd net wij. Hulle wedstrijd net wij. En we pakken de periodetitel en zo'n weer het feest. En toen zijpel al terug dat er weer iets gebeurt in Enschede. Wie op de vuurwerkramp. ja. Weer de krek gebeurd. En wij moesten smiddags spelen. In de rust kreeg ik al wat terug.
dat er weer wordt. Maar ik je spelers daar uit Enschede. Dus ik denk, ja, maar even rustig. En toen had ik geen feest aan natuurlijk. Maar dat weer Frits. Ja, Ja, dan zag ik mooie anekdote. ontelbare dingen met mij maken. Ik vind de mooiste anekdote nog steeds van Frits Korbach. Dat hij trainde weer bij PEC Zwolle. En dat hij op een gegeven moment wel echt een autoclubs al hoorn hier. En dat wie nou kon hij misschien wel eens een keer een stap maken naar een echt goede club. Een Ajax zocht een trainer. Ja. Dus die wien naar PEC Zwolle takkamer. En die zien daar in de bestuurskamer. En PEC Zwolle hier woen. 3-0. En die wachten. En want Frits Korbach kwam in de bestuurskamer. En die doorriepen. En er zit een beetje die elitaire Amsterdammers. Die zitten daar. Ton Ja, Harmsen. die zitten daar in de bestuurskamer. En Korbach op de doorriepen. Die zei, hallo, hoe laat begint het neuken? Ja, hij had nooit weg kansen. van Ajax, ja. Ja, dat vond ik prachtig, want dat vertelde hem ik altijd. Dat. Maar hij had zichzelf daar ik wel mee te kwart in natuurlijk. Hè. Ja, hier wel heen gekend. Echt een heel speciale man, ja. Goed, Ik denk dat Marnix wel tevreden Maar is. niks is Ja. tevreden, Ja. denk je? Ja. Ja, maar dit is de anekdote. Ja, die tellen we Denk goed. ik- Dat tellen we goed. Hij ging we dom voetballen, of we slecht voetballen. Zei Henk, je hoeft morgen niet te trainen. Ik train wel. En hier een strandstoeltje. En dan gang er op een hier zet er wat piontjes uit. En dan hier op een middenstip een mooi stoeltje staan. En dan hier de groepjes maken. En dan zei jullie die kunnen om, jullie die kunnen om. Tot die jongens naar Trijgert, die zijn trainer. Waarom is dit? Dom voetballen, dom trainen. Hoppakee. Ja, mooi joh. Mooi man. Hey jongens, Vliene hier, Milan Smit voor rom 1 miljoen euro. Brian Nieling, 1,2 naar Italië. Pauwels voor 1,6. Mercera 4 ton. Matthias Narti voor 4 ton. Als je dit bij elkaar optelt, Rolf, dan ga je gauw richting de... Wat is het telt? Ja, richting de 4 miljoen euro. En dat zit natuurlijk prachtig op het cv van Lars Lamboy. Standbeeld. Ja, hij heeft hier geen standbeeld. Oh nee, net. Waar zei dat ik weer? Dat zei ik. Ander vind ik geen Nee, standbeeld. maar goed, dit zit natuurlijk heel mooi op Maar zijn het cv. goed dingen, ja, daar Ja. van. Maar een standbeeld, dat kan je net zo maken. Maar is Lars Lamboy als de volgende die gaat? Oh. Ik sluit natuurlijk dat hij op termijn wel een stap meidje wil en kin. Want orenclubs zeggen dit natuurlijk ook. En dit is natuurlijk net echt des Cambuurs, toch? Heel lang wie Michael Mols altijd de juiste voetballer. Nee, die, daarom. Maar verkocht in waard. het verlengde daarvan, dat geldt natuurlijk voor de technisch manager. Maar misschien ook voor het hoofdscouting. Als ik een jonge gast, die het al die spelers mij ook opspoort. Dus daar zou ik samen eens wat interesse voor komen kennen. Ja, nee goed, het is Weet misschien er al ook wel... Lutsen nog die zoon, Henk? Want dat is toevallig die zoon. Weet er daar- al Lutsen? Ja, er is Ja? meerdere keer naar Lutsen. Ja. Welke clubs wil hem heen? Nee, dat ga ik niet doen. Maar dat is 100%. 100%. Eredivisieclubs? Maar was toen zij door... Chelsea? Nee, maar was toen zij door Lars. Er zijn jonge gasten. En het is een groepje buiten. Het is net alleen een Lars Ruben. Maar daar zit ik, de scout Maurice, Jan Bruin. En die jongens zijn altijd op paard. Hè. Je zit in het boeteland, je bent oerlijk. Want we was ik live chance in het werk. Maar als je fine spelers, ja, dat is echt heel knap. En Maar ook die nieuwe jongen, Ishem Ferra, ja. die moet je dan wel echt toch wel ergens Ja, opdoeken. Ruben is na de wedstrijd top als. Ben ze terugrijden naar Breda. En dat is sleepgang Peru. Hij weer in oren. En op zij zo reden ze. We hebben al voeren weer de wedstrijd. Ergens in Rijms. En toen had er Maurice oren scout op hellen. Stade Rijms. Ja, denk Ja, ik. ja. En daar ben ze terugrijden. En dan weer hem al voor de wedstrijd. En speelt het mandje. Nou, en dan Winnen ze gelijk verkocht? Ze zijn dit is een hij is een versterking speciaal. en een verrijking Speciaal, van hij is Cambuur? speciaal. Is een jongen die passeert. Dus ja, dat wil ik graag. Maar ik voor, doe ik wel gauw eens op de tribune. Dat het leuk is om te zien. Ja. Nou, dit is leuk. Gisteren wie om te trouwens zien. alleen nog maar, Grutte, even een puntje van kritiek. Ik moest wel bier krijgen, maar alleen nog maar hele liters. Ja, daar had je les van. Als Nou ja, ja, ik draai biertjes. De wedstrijd werd heel niet beter. Maar ik zal je vertellen, wij gaan voor hier met de staf naar Holland St. Hazes. Ja, Hier is ik alleen een zo'n groot ding. Nou, ik kijk wordt er vol aan. Ja? Ik zie nooit je helemaal slagen. Die kist ook wel voetballen van Cambuur fantastisch. en Harkema's Fantastisch. Boys. Nou goed, Fantastisch. het wie hartstikke gezellig. Dat was het mooiste stadion van de Eerste Divisie, zou je in die intro. Ik vind het een mooi stadion. Vijverberg is wel mooi, toch? Nee. Nee, vies Vijverberg net mooier? Of was het Vijverberg is alleen nog mooi. maar populistisch van die eigen fans? Nee, dat is want CBB. dat ben mijn eigen fans ik daar. Maar nee, uw stadion is echt schitterend, jongens. Anders? Uw stadion Maar is nog echt even, schitterend. Oh, nee, of was de show nemen? Dat mag ik. De ligging van Nou, het het is wel Vijverberg beter, is wel heel bijzonder natuurlijk. Maar qua stadion, nee. ik vind het... Ja, dat is dan het mooiste stadion van de KKD dan? Ja, Cambuurstadion. Ja. Ja? Cambuurstadion, Nou, bij dat VAR. Cambuur zit ik bij Populist. de top 6 van denk ik, de Eredivisie. Hè, Maar dus- nog even al die spelers die je dan verkeep je. Het is misschien ook wel wat Cambuur vol. Hè, en het is ook wat Lamboys voorstit. Maar wat was Sto eigenlijk? Want ik kan mij voorstellen dat Sto gewoon zo'n sterk mogelijke selectie heeft. Door baas ervan, als Matthias Nati naar Zweden gaat. Ja, maar ze zijn nou de beter worden. Ja, is dat zo? als Ik je vind de ze achterin beter worden, ja. Santje jongens voortgang, daar bent zien je waarom. Maar ik denk dat we spelers ophellen die er wat extra's brengen. Hè? Alleen in de breedte, wie het misschien voor hier
wat breder. Maar nu hebben we uw jeugd. Hè, waar ik trots op ben, is, en dat meen ik echt, dat we de 12, 3 snekers in bij hadden dat invallen. Dat we in bijna 4 ouders een keer in hadden. Ja, wanneer is dat ooit gebeurd? Daar staan 2 harakitjes. Dat noem ik die Srustervinger en ik een harakitje. Maar dat is wel heel pad. En dat is dat haast. Hè. Er komt nog wat jeugd aan. Dus het is wel mooi dat we dat hebben. Alleen dan wordt in de toekomst teruggroeien naar Eredivisie worden. Ja, dan kan je net weer zo volle wissels. Dat is weer een heel nieuw team bouwen. Maar dat wordt wel heel lastig. Daar zitten we nog middenin. Maar daar is het natuurlijk ook de Harakitjes, dat is de Surhuis Venster. Maar wat is eigenlijk zijn perspectief van een Wiebe Kooistra die echt in het begin kwam, 2023, voor een doelpunt in de buurt. Ja. Die hing het er nou altijd wat chin on, heb ik het idee. Ja, misschien is dat had ik wel spelen. Dat er interesse weer, hè, dat hij ergens bij Jong Utrecht koer hinnen. Hij zei, doe dat nou jongen, ga nou eerst spelen in de bloest van huis. Hè? Maar ja, dat maakt zulke jongens ik willen. Hè? Ivan Henstra heb je toch ook interesse voor? Ja, Ivan Henstra. Ik van Feyenoord volgens mij, Jong Feyenoord, onder 21. Maar ik, Joram van der Vee, koer ik naar Jong Feyenoord. Dan krijg je toch gauw zo'n Timo Saal idee. Niemand weet waar Timo Saal op dit stuit zit. Of Timo Saal, ja. Bij Wiebe Kooistra ben ik een beetje bang voor zijn Arie van der Heijden. Ik krijg net wist wel. Maar ik heb vorige week nemen hem zitten trainen. Wanneer kom ik in de basis? Maar hij krijgt het er ook in. Dus dan mas ik even een keer gelok wist. Het ben ik orentypes dan op Lietse roemtes voorbij. Hè? Ja, zij ben meer heel op snel. roemtes. Hè? Dan ben ze snel en nou ja, het ben orentypes. Ja, en nog een orenvraag trouwens. Is nog een vraag binnenkwam. Ben je tevreden hoe het functioneren van die allerlaatste onweest? Geert van Thun. Geert. Hoe is het als je fit hiet en is hij gelijk inzetbaar? Zo, ja, Geert, maar dan hoop leren. Die is begonnen en die is gelijk 3 weken op vakantie. Ja, hij had 1 keer West, Ja. 3 weken vakantie, maar hier ik Noorden, want hij het zwier. Maar hij leert hem wat direct wat denk je waar. Ja. Ja. Hij nam het eigenlijk direct wel wat door. Maar ik Hij zei, moest van dat Olaf, leren, toch? ja, hij moest mij Ja, dat- begeleiden. ja. Dus hij bracht mij overheen. Ja, echt? Ja, de omgekeerde wereld. Ja, mooi. Ja, Maar Geert komt wat op de proeftijd hinnen. ja Geert is wel Ja? slagen. Ja, Geert is wel slagen. Oké. Hey jongens, ik kijk goed nice. Want Bali United die had de allereerste overwinning te pakken. In het eigen stadion waar het met 1-0 woon van Madura United. Ja, moest ik wel. Ja, mooi hè? Ja, ons wordt de druk we toch gruttig Nou ja, op we hebben Johnny en Ronnie. Johnny en Ronnie. Onze helle die kriest net. Nee. Nee, toch? Maar ze zijn nou wonen, kunnen we toch even met ze bellen? Ja, maar de wifi is waardeloos. De wifi is waardeloos. Na je weekend dan bellen we weer even met Johnny of met Ronnie. Is hier net als voor die West een mooi avontuur? Ja, ik had ooit de kans hoor, daarheen te gaan. Ik naar Indonesië. Ja, Japan, toch? Nee, Indonesië en Beide. Japan. De hele wereld Mag ik eigenlijk. vragen? Nou, net de hele wereld. Maar ik koer er ergens in dan. En de eerste keer had ik zei, nou dat kennen we. We zien maar de Graafschap onderaan, dus dat ken het. En de tweede keer hier ik het ding in de holen, dus toen wist ik koubruts. Ja, maar komt er nog eens een keer zo'n avontuur, dan stist je daar wel voor riepen? Nou, ik zit eerst mooi bij Cambuur. Natuurlijk eerst kampioen worden. Want Eerst, je bent promoveren. kampioenskandidaat. Hij is Nou, niet we echt maken- nou, ik volmondig zijn. Voor eerst binnen Noordlier of 2 promoveren met Cambuur. Ja, En dan show we verder. zo is het. Ja, maar goed, ik ga wel even naar het programma zoeken, Henk. En de tweede periode, voor de periode, daar maak je hem net van her. Dan maak je een voetballetje in Emmen. Nou, dat valt dan nog mooi. Maar Graafschap, Almere City, RKC, ADO. Dus dat wordt lastig, de tweede periode. Misschien die ploeg niet in voor hier al je 6 punten. Ja, maar jij hebt nou al je nieuwe spelers gekregen. Ja, maar er was me iets aanpraten. Maar Oh, dat nee. is net dat ik bang Maar voor nou, voetbal ben. net zo maar nou, sterk dit. de eerste periode, je hebt nou nog een punten. Sneur winnen van Willem II en de eerste periode, die leidt voor het oprapen. Formaliteit dat ik Arjen zei. Ja, hè? dat is wel heel makkelijk. Voor hoor, meer Willem jong II. PSV doet ik goed, hè? Ja, zeker, maar dat werd de laatste wedstrijd. Maar die kan wel periodes pakken, toch? Ja, Ja, maar dan... En dan scoot hij uiteindelijk wel terug. Ja. Ja, maar dan pakken zij wel de periode. Maar ik zal je verklappen, wedstrijd nummer 8 in het eigen stadion. Mooiste stadion van de KKD, Rolof. Ja. De thuiswedstrijd in Jong PSV. Ja, maar ik ben bezig met wedstrijd voor wedstrijd. Oh ja, dat is typisch ja, trainers. Op een gegeven moment, we zijn ook nog wel goed betiet, toch? Nou, ik vind voor jouw wedstrijd dat is nog wel wel team betiet, Henk hoor. nou wel. Hè? Ja. Ja, nee, maar de eerste periodetitel, jongens, dat kind toch haast net meer mis. Ja, Arjen en Cambuur het Goeie. spelen in de nummer 4 van vorig jaar. Dordrecht, de nummer 10. Jong AZ, de nummer 14. VVV en de nummer 16. Topos. Dus dat zijn 3 clubs uit het rechte richtje. Ja, en dan komt dus Jong PSV. Oftewel- Hoe ben je eindigen? Oftewel, eigenlijk heeft het nog min dien. Maar ik vind wel dat knap, dat ben ik wel net met niet eens. Want Nee, als dat... je een top was, had ik veel meer punten naar voren hier. Ja, en Jong AZ is zich een Leicester uit wedstrijd natuurlijk. Dus dat wie je gekkie. Maar om maar om te Jan van, je kent het Ja. Polonaise over in. Hè, maar Nee. het zijn 3 clubs uit het rechte richtje. Ja, maar dat is juist de discussie, hè. Wat ik net ik zei, het weer een hele leuke wedstrijd om te zien, denk ik, voor het publiek. Maar er moet een zoveel dingen verbeteren.
Ik noem die communicatie, Henk. Want dat zei dus de manje naar Jong AZ in Weidewormen. Der 16 spelers, want daar zit net z'n volle volk. Nee. Dat wie daar heel moeizaam. Dus haast toch zijn... Ze moeten mobiel zien leveren, want ze moeten Ja, praten. nee, net op samen. Dat ook op een hele horen manier. Oh. Want je oors krijgt ruzie met de groep. Hè. Alles is... Dat is ik al je roos worden. Dat zie je niet alleen. Hè. Mijn mobiele telefoons. Dus je moet niet net alles met Sjen willen. Maar ik kan nou wel... Maar die jongens, ik op uitlijn werm ik door. Wil graag dat ze meer met elkaar kunnen praten in het veld. Maar ik zei dan maar, ik begin bij Bedieten. Jaans en tussen de midden om geen telefoons meer te hebben, want dan praten we met elkaar. Want ik kom nou wel eens even, oh jongen, wat is hier gezellig? En dan zit ze half 4 of half jaar op de telefoon. En dat ga je zelf ik. Dus wij kennen wel Roomse doen aan de pauze, maar wij doen het al jezelf ik. Rolf Jondal. Veerman gaat me net Zit we in de firma. sorry, wie is er weer in de Zit zaal? in de firma. Sorry. Maar wist je wat leuk is? Ik zei van, toen ben ik bij daar voor de wedstrijd. Ik zei, jongens, willen jullie even wat rustiger? Want wij kunnen niet meer met elkaar praten. Nou, dan zei ze, ja. Nou ja, zei je maar als dat heel zwier beladen maakt, dan zei je, dan maakt die telefoon niet meer. En als dat gewoon uitlijstwermers ding doet, dan doe het gewoon. Hè? Ik heb wel één ding, de sites inderdaad, ik wil communiceren, maar de spelers, dat ze dat onderling ik doen. Ietsje verder, die praat alleen nog maar Frans. En Engels. Wel een beetje Engels Ja, nog. ja. Ik heb hem interviewen. Je hem kennen hem interview voor. Ik heb begrepen dat hij alleen nog Franstalig wie en dat het nog, dus ik denk, ben gewoon dat hij waar. dan niet had. Wij hebben uw beste Franstalige verslagjouwer mijn naam. Want Wij hebben, ja. nu waar het zijn, alleen nog Frans. Nou ja, Wat heb je van ze? Gewoon nog een keer in het Engels. ik ben Frans niet. Oh, oké. Maar die jongens gewoon doen in het Engels. Dus ik ken wel communiceren in het veld, dat bedoel ik eigenlijk tevreden. Nou, die site eerst dan net zo voor een jong ventje. Ja. Maar het gaat ik om het centrum achterin, naar de back sta en naar voren ta en de keeper naar voren ta. En hoe zit een tegenstander? En wij maar wel langs voetballen, want maar het keeper Sjen en dat kan je gewoon coachen. Nou, en in dat soort dingen vind ik dat wij meer de moeilijkheden daar moeten. Maar is dat ik net omdat je hem zo'n jonge selectie had, dat het misschien wat scruten... Nou, ik heb het ik op een heug niveau, dat daar ik al spelen, dat het is toch oorswin is dan vroeger. Als er vroeger naar je speelde in een wafel, dan zwaar is, dan schoppen ze hem eerst door de hekken. Want dan weer een oren hiërarchie. Ja. Maar hiërarchie haast niet meer. En dat is oerald zo. Kies toch daar aan wennen? Want toen zouden ze niet krijgen van ik ben nog altijd een moderne trainer. Ik ben wel een moderne trainer. Maar het is natuurlijk al je wel verloren. Vies het leuker worden? Vies het toch altijd leuk om trainer te werden? Hartstikke leuk. Dat is nou ook wel Jesse, de gekte die tas laat bij een Bayer Leverkusen. Nee, 2 maanden met Erik ten Hag uit. Ja, Dat wedstrijd. 12 wedstrijden. nou, echt de gek voor worden. Erik had een beetje die verkeerde keuzes op dit moment. Je maar kent ook- goed, hè, Erik? En Ja, hartstikke goed met hem. Hij is een leuke vent, man. dan staan je Manchester bij hem te eten was toen hij Ja. daar trainer was. Een bier dronken. Prachtig. Oh ja? De wonder even lekker. Mooi. Wonder die... Heel nee. liefjes. Heel liefjes. Ja, maar gewoon lekker, jongens. Zou lekker zitten en even lekker. En toen kwam Felix Gasly gekomen toevallig. Ik ken hem net. Nee, het zijn Maar net wij wel Felix oudspits Gasly. van Ajax Ja, natuurlijk. die kwam even bij ons. En Professor hij was Gasly. zo leuk zitten. De Lars erbij. En Gasly, Formule 1-coureur, toch? ben ik is echt zo lietse jammer. jonkjes. hè. Echt Ja, nooit. lietse jonkjes. Ik ben echt Het wil lietse lietse jonkjes. jonkjes. Maar Maar goed, die kwam ik hier hem trouwens net herkend, denk ik, Gasly. nee, maar hij stelt zich even voor, hè, Felix Gasly. Ja. Ah, maar ja. Dat is toch ook net herkend? Kijk, die jong zijn het al. Ja. En dan krijg ik wel eens een berichtje hoe spelers van Gasly. Ja, leuk Oh joh. ja, of is hij zaak weer niet meer nou? Ja, ik denk het. Hij stuurt me wel eens een berichtje. Leuk hè? Hoe de Dat is een speler. leuke ding. Wat voest je van Mark Diemers, die natuurlijk, wat had je, 3 weken lien zie het. En zei van, ja, ik heb het hier gewoon met Lars Lamboy en Gerard van der Belt. Die zeiden eigenlijk dat ze me dat goed gedaan vonden. Ja, ik vind Mark... ik zit je wat vertellen. Ik ren juist het stadion uit. Of had ik het straks al zijn? Nee, hè? Had ik Nee. je hem verteld van tevoren. Ik ren in het stadion, zit een man. Ik kan een bier gaan volgens mij. Kroep me aan, de Oh ja. overwinning. Ja. En volgende keer Mark Diemers eruit. Ik zei, Mark Diemers eruit? Ja, maar die houdt het spel op. Ik zei, maar dat is was onze beste speler vandaag. In principe, die tweede goal stekt hij me zo tussen terug. Maar heel een leep baltje, die bereidt er ik mede voor. Hij houdt de eerste precies op maat van Sjöstrand. Hij zit die corner er bijna niet een keer in. Verder dat een onhopelijk goede ding. En dan had ik mijn beste speler eruit halen. En dat hij wel eens een keer hierin let, dat weet ik wel. Sander van der Heijden, precies hetzelfde. Die liet ik wel Simon rennen. Had ik geen zin in hier. Maar ik vind hem wel goed genoeg. Ja, die jongen is gewoon Dat hartstikke... liep mij trouwens ik. Dat Hij vind is ik. gewoon Ik hartstikke goed, vind het man. mooi hoe hij maar kritiek omgeeft. Want ik zie het Diemers dus nou ja, en ik van de wedstrijd zelfs. Ik weet er juist erbij. Dus hij vlak vertierd, 4 minuten, 6 minuten, zoiets vertierd, liet hij zijn man rennen en werd toch Soeren ingrijpen moest. En die kreeg een gele kaart. Dus ik kwam Diemers in naar de onderkant van Lien. Dus ik zei...
krijg je straks van Soer ook te horen dat hij dankzij jou geel heeft. En binnen nanoseconden zei hij, ja, krijg ik dan ook te horen dat ik 2 assists had. Dus dat is echt een manier waarop hij ermee omgaat. Maar Maar is Diemers de beste voetballer van de KKD? Ja. Nou, ik vind hem wel de beste voetballer van de KKD, ja. En zo, dan wordt hij meestal dikker maar uitzet. Ja, Ja. Wie had er dan geen verstand van voetbal? een gekke Henkie. Maar ik zet hem er net uit. Het jonkje, en wie Maar hoe kan het dan dat Las Lamboy en Gerard van der Belt, die volgens mij wel verstand hebben van voetballen, dat is een jongen. Dat van u dat klopt. Nee, maar dat mag toch maar hun hoe lezen. Dat mag Gerald vregen. Gerald had een oorbeeld misschien van hem. Maar het is ook wel goed om Marcus even te prikkelen. Dat hindert niks. Ik prikkel je Mark ik. Oh, die om te prikkelen. Nou, ik zou er gewoon als prikkelen in een dik contractsituatie. En daar weer wat oneenigheden in. Of, Het ging natuurlijk altijd om yield. Dat je dat denk ik. Dat je het altijd om. Maar ik hou me de Hij zei boete. zelf van net. Want ik ga gewoon een meidje met de voetballer. En dat had ik niet willen. Vroeger bemoeide ik me echt met alle dingen. Hè, Dat maar dat doe ik niet meer. Nee. Dat doe ik niet meer. Dus ik ga gewoon met de voetballer een meidje met het mens. Want hij is in de kleedkamer geweldig. Dus echt, hij helpt dus echt. Meer echt. Dus ik ben hartstikke wies met die jongen. En het is net meer de voetballer van Sien Jelien. Dan gang er ik wat Jip. Dat doet er nog wel. Maar iets doet er minder. En toen ik met de Graafschap die dat ik nog wel. Maar later is het een oren voetballer, een oortype. Nou, en Justerik, hij is gewoon bepaald. Ja. Hij is de eerste die je zet op het wedstrijdformulier. En hij is heel sneurtje in Willem II. Ik absoluut mooi van. Ja, maar er komt op een gegeven moment, dan wordt er wat zijn over hem. En dan gaat dat zien wij erin. En dan ben meesten die pakken dat op. Ja, wat voor reden is er nou om die jongen eruit te zetten? Nee, die is er net. Om mij helemaal niks. Helemaal niks. En Binder, is die erbij? Sneur? Tjen Willem II? Sneur of de weken erop, denk ik. En hoe komt het bij de internationals? Want je speel je nou in het Interland weekend. Ja. Galvez wil wel eens Interland spelen. Ja. Jort van der Sande van Bonaire. Ja, die jongens bloeien al jaar. Oké. De Civica Blues al jaar. Dus ik zei, we zijn nog net fit. Ik, Uzbekje, Galvez. Wie nog net fit, wie nog net scherp, dan had ik Sim zijn. Als het nog weer om is, ja, valt eigenlijk weer om. Want toen was een volle beter weer. Ik vond hem net goed genoeg. En dat juist weer echt keurig. Hè. Echt, komt mooi bij. Jort is nog lang net fit. En Boef die zei gewoon, ja, deze week ging ik net. Ik maar toen 3 weken al naar het WK. Dus dat ken ik net meidje. Maar die Baouf is echt een goeie niet, hè? Ja, dat is voor 18 jaar is dat wel. Voor 18 jaar is dat wel de beste die ik ooit meemaak aan 40 jaar. Pardon? Nog 1 keer? Voor een 18-jarige jongen is dat wel de beste die ik ooit meemaak aan Echt 4? in 40 Beste jaar. 18 Dan is het net meer, 18 jaar. Nee, jawel. Maar ik vind dat is toch een groot compliment Ja, van, zeker, van Baouf. zeker. En Ja, maar maar ik de van Cambuur. Ja. Dat valt nog wel wat mooi. 18 jaar. Ja. Ja. Maar hij wordt, we beginnen van nu dat hij nog wel wat beter wordt. Ja. Nee, maar hij moet beter worden. Hoor. Maar ik zou dan gewoon als 18 jaar en hoe volwassen hij wordt. Hè, dan is dat wel heel fier. Ik heb hem interviewd naar de wedstrijd, want hij scoorde dus ik. Gooi je die? Ja, dus Ja? ik dacht, nou, dat is Oh, leuk dank van je. interview. Maar mooi is dus dat die jongen, die vregen staan, hoe wie die wedstrijd, of tenminste, nou ja, de doelpunten, dat ziet er goed in. Ze begon het een beetje, maar hij begint fut hoe zijn eigen kritiekpunten. Ja. Hij zei het fut, ja, nou prima wedstrijd, alle leuk en aardig, maar ik moet er dichter op zitten. Op het einde week iets, maar de kop er even net mee bij. Hier, nou, hoe breed lezen, slagen net. Zo iets begon hij. Dus dat dacht ik al. Dat is voor een jongen van 18 echt heel veel woeksen al. Om Vottendags te beginnen dat de verslagjouwer zei van, nou, dat is echt een hele goede wedstrijd voetballen. Net als mij het ook in het stadion het idee dat Stoom misschien wel de beste van het veld wiest. En dan nog als eerste zitten van ja, maar ja, die is een bal breed wat misschien wat beter matten hier, wist wel zo. Dus Ja, dat hij vond ik wel is- heel veel woeksen. Zelfkritisch. Hij Ja, is echt. zelf Ja. Hij is een voetballer, zit er net verkeerd op, zit er goed op. Goede zaak waarnemers kies ik bewust voor naar uw stad te brengen. Hè. Ja, dat is wel een mooi ding. Hè. Als je daar noorden ik uit in het stadion. Ik op Snijtem zien we dan die Snijs wie het vrije dag en die we stiekem dan win je met de meeste niet net. Die we dan op Snijtem Jannes betiert en hier hebben we die meesten die kwamen helemaal uit België. Hier op Snijtem Jannes heen en hier wij peteren met die meesten en dan ligt het stadion zeggen ja en dan ben ze gauw over de streep hè, om bij ons te komen. Maar die had ik tekenen VAR. 3 of 4 hier hier. plus een optie. Ja, Plus een optie. Echt. Dus dat wordt als dat is een groeibriljant. Dit wordt als een weer. Ja, daarom Hield op leven, die volgende. daarom wij promoveren in 2 jaar. Promoveren binnen 2 jaar. Goed zo, jongens. We zijn er rond daar. De overdenkingen. Dat betekent dat we Dat alweer. precies, nou, het is 2 dagen van de transferdeadline. Misschien nog even
Ja. Gebeurt er nog wat bij Cambuur en Heerenveen? Gebeurt er nog wat, Roelof? Maar bij Heerenveen misschien nog Gebeurt even. er nog wat? Arjen vooral bij, op die het zit. Ja, weet ik. Maar gebeurt er nog wat bij Heerenveen? Journalistiek relevante Dit kost vragen. al je tiert natuurlijk. Even concreet. Die kans is net grut dat er nog wat gebeurt. Nou, dankjewel. Nou, Goed, de overdenkingen. We beginnen bij Willem. Jamal Amova of Nicolai Hopland? Amova dan, ja. Zeker. Amova? Ja. Goed zo. Andor, een gevulde koek of een mergpijpje? Dan toch een mergpijpje. Mergpijpje. Roelof, Heerenveen, top 8 of de laatste treien? En je moet kiezen. Ja, de top 8. Top 8. En de laatste is dan voor Henk. Henk, de eerste of de tweede periode? De tweede periode. Tweede periode, dat is hartstikke moeilijk. De tweede periode. De eerste net? Als ik daarvoor kies, ja, die eerste draaien we mij. De tweede. Als fjouw bij de eerste fjouw rein is, hè? Dan? Is genoeg. Dan ga je hem heen. Vorige keer hebben we de laatste, hebben we tweede, derde en derde worden. En de eerste, wat wie we? 28e. Je voelde er al aan de onderkant. We zien dat eerst op papier. We stonden dat eerst op papier. 3 punten te kwaad. Ja, u duidelijk. Dag, Mike die Tank. Ik vond het hartstikke leuk dat je er weer is. Heel soort succes. Wel, dank u wel, En jongens. nou goed, jankend in de bus, dat Willem II, toch? Komende sneuren. Na je weekend, dan ben we er weer met een nagel podcast. Ik zou zeggen, graag. Want dan, dag.